Heerenveen verleert de laatste oefenwedstrijd in Almere City met 4-2. En Cambuur wint met 1-0 van Münster, een ploeg uit de tweede Bundesliga. Laat het tweede seizoen maar beginnen, want wij zijn er klaar voor. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Om tafel Geert van Thun, Rolf de Vries en uw speciale gast, ik zeg het elke week, Jan de Jonge. Welkom. Dank je. Ja, we winnen er een week net, jongens, maar ik zeg het vaker. We zijn er haast altijd, maar net altijd. Toch, zei ze het, hè? Dat is correct en tevens juist. Ja, nog leuke dingen die in? Ja, ik heb alleen nog maar leuke dingen die in. Neem eens wat. Nou ja, we hebben de Frieske Top 100 die in. We hebben Sis het maar die in op de radio. Ik heb een fantastische kerstdiner gewoon bij mijn dochter. Het zit er al wel weer in. Dus, Roelof? ja. Vooral een heel soort Tialf. En dat we met EK-afstanden wel een beetje saai, mag ik zeggen. Is Sven Kramer nog Jinkaam? Ja. Ja? Ja. Is er wat zin op zijn? Ja. En? Je bent weer on speaking terms? Ja, moet hij wel weer wat zin zegt? We hebben net echt heel lang net on speaking terms. Oh, dat toch wij altijd. Ja, toch wel even. Ja, dat is echt zo vreemde, ruie, alles doet hij. Ah ja. Ja, want ik zeg trouwens een opvallend feitje. Oeda. Ja, want Doop is de makker van het 100.000ste doelpunt in het Nederlands betaalde voetbal. Er komt onder zoveel tijd komt dat weer omhoog en iemand die leest dat dan of zo. Ja, ik wist dat net. Nou ja, dat is ook een hele leuke, want volgens mij was het Top-Os thuis en we stonden al voor. En er kwam een voorzet van rechts en Martin Drent, daar speelde ik toen mee samen. En, Bij Emmen was dit dan? Bij Emmen, ja. Ja. Dat was, en die gunde mij wel een goal op een of andere manier. En die stapte over die bal en had hem zelf kunnen maken en ik maakte hem. Dus En dat die de normaalspulsen, die dat net. Nee, en dat was net de 100.000ste doelpunt. En dat 100.000 doelpunt stond gelijk aan, vergeet ik ook nooit meer, aan een leren bankstel met een mooie leren fauteuil. Oh, en die heeft nog. En het is alweer zo lang geleden dat die inmiddels versleten zijn. Maar, Ja. ja. Oh, dat is toch, maar Dat is toch verhaal, wel. Ik wist het niet. Nee, Nee. ik wist het niet. Dat is een leuk weetje. Ja, toch? Ik wist wel waar Ik de weet makker... wel, ik weet wel, Martin Drent, hele leuke man. Martin is Een hele fijne vent. Martin kon je goed mee op stap. Dat was dat is een movie, hè? Ja, dat was echt een mooi man. Ja? Ja, Martin was eentje die ook op het trainingsveld had Arsing Griever. En Arsing Griever was een hele fanatieke trainer. En met heel veel kabaal en geschreeuw. En op een gegeven moment waren we aan het veld en Martin stond op het veld. En Martin zei tegen de trainer... "Sst, sst." Hij zei, wat is er dan, Martin Drent? "Sst, ik ben aan het loeren." Want dat was spits. Dus dat soort dingen. Dat was Martin. Ja. Nou ja, dat was de hele training natuurlijk voorbij. En, Ja. Hey, nou is het zo van, want de gemiddelde leeftijd van de gemiddelde Omroep Friesland-jogger is vrij oud. Laat me zeggen, dus ze kenden mij nog. ja, nou ja, nou ja, maar de Sportcast, dat is dus wel wat oors. Hè? Want Ja. net alleen een hele mooie, Jongen. onttrekkelijke vrouw. Maar verder is het altijd zeg maar, tussen de 20 en de 30 jaar. Oh. Maar zeg maar, die doelgroep heeft hij nooit voetbal in jongen. Nee, maar, wat voor voetballer? ik zit wel eens te kijken. Ik ben natuurlijk trouw supporter van Heerenveen als ik thuis ben. En ik ga kijken. En dan kijk je naar de fanatieke tribune, zeg maar. Dat zijn dan jongens tussen de 14 en 20. Ja, die lagen of in de wieg of nog niet eens toen ik daar was. Ik ben ook wel weer 10 jaar weg. Ja. Ja, Maar dus even zo speciaal voor deze doelgroep dan. Wat voor voetballer wie is het? Nou ja, ook dat. Ik was in het ziekenhuis vanmorgen en er was een wat oudere man en die zag mij en die kende mij dan toevallig en die sprak me wel aan. Je was altijd wel een harde, gemene speler. Een harde, gemene Maar speler. gemeen was ik niet, maar wel hard misschien. Maar ja, de wie spits? vergeleken bij Gert-Jan Verbeek was het natuurlijk weer een ander verhaal. Dus Ja. ja, zeg het maar. Ja, dan ja. Maar we speelden... Maar dat is vergeleken met Gertjan Verbeek is elke niet een mietje. Ja, daarom. Dus, maar goed, ik weet wel dat we, als we tegen Cambuur speelden... en die kennen de oudere mensen hier ook nog... en dus de jongeren ook weer wat minder... maar Johan Grote en Gerry Schouwenaar... dat zijn wel Zeker. fenomenen van Cambuur. Ja. Ja. Nou, en dan speelde ik als spits dan tegen. Nou, dat waren pittige potjes Ja. in die tijd. Maar even dan van de jongere mensen, van bij wat voor speler uit de, laten we zeggen, uit de Premier League kunnen we daar vergelijken dan? Behalve die 20 centimeter, die Kroos is ook al een tijd gestopt. Maar Op dit Haaland, moment, Ja, nou, doe maar Haaland dan Haaland? qua uiterlijk. Nee, ik was niet de meest gepolijste voetballer. Zo simpel is het. maar balletje wachten of... Nee, dat zeker het- niet. het werkje? Nee, ik was juist wel iemand die misschien zo nu nog wel een goal miste omdat ik te hard werkte. Dat zou wel kunnen, ja. Maar Ja. Nee, niet lui. Bombarda. Bombarda? Nee, Bombarda was meer een speler, die was net een muur. Die kon je aanspelen, hield de bal vast, legde hem neer. ja. Ja. Koen Constons dus, misschien? Koen Constons? Hoe? Ja, Koen Constons. Dat is onze nieuwe lieveling. Ja, Oh, nou, dan moet ik Spits van MVV. 9 goals, Oh, ja, top, 5 ja. assists. Ja. Nou, dat is echt een Nevis Roelof, maar die zo gauw als mogelijk niet Heerenveen. Ja, toch Ook Roelof? dit heb ik nooit gezegd. Ja, wel, de Maar ik vind eerste het- aflevering. Hij is Wat toch zo. mooi is wel natuurlijk dat we geen vergelijk hebben. Dan ben je uniek.
Ja, Zo is het. ja. Oh. Ja, mooi. Oh. Mooi. Dit kennen we op een tegeltje. Ja, mooi jongens. Nog even, dat we toch hoe spitsen hebben. Wat vies van de spitsen van Heerenveen? Ja, ik zie ze nooit, want ze zitten altijd op de bank. en Pelle ken ik natuurlijk heel goed. En Pelle wordt op een goede manier, vind ik, misbruikt. Ik bedoel, want hij heeft toch een aantal belangrijke goals gemaakt in de afgelopen periode. Want anders had het nog veel slechter, of niet veel, maar het is slechter voorgestaan. Het is natuurlijk niet een superspits. Het is meer een 9,5. Een lopende 9,5, 10, of zeg het maar hoe je het noemen wilt. Ja, en de andere spits ken ik te weinig, omdat ik natuurlijk pas in oktober heb ik Nicolesco is geloof ik, en die heb ik maar een keer 10 minuten gezien. En eigenlijk heb ik Kalsberg heb ik, want ik was een keer bij Tweede te kijken. Kalsberg is bier. Kalsbak. Ik weet niet of dit een... Kalsberg bier heb je in Libanon wel, daarom weet ik. Ja. Kalsbak, die heb ik in Tweede een paar keer gezien en een goal zien maken. Fysiek enorm sterk, hardwerkend. Maar ja, of hij de finesses heeft voor een spits, dat Klinkt als een twijfel ik type aan. Jan de Jonge. Huntwerkje. Dat zou kunnen. Snel. Zou kunnen, maar dan moet je wel regelmatig ook scoren en dat doet hij nog niet. Nee. Jongens, we zijn er om tafel. We gaan naar de stellingen. En dan is het om Jan, om zo kwart mogelijk antwoord te Jan. En dan kunnen we de letter aan zijn weer omkomen. De eerste is voor Roelof. Heerenveen verliest het oefenduel van Almere City. Heel stiekem, maar ik maar een wietje zwargen. Ja. Ja? Geert, Marcel Schaapman, Stitsin, MVV, linksback. Ja, ik denk dat dat gebeuren gaat. Ja. Jan, ik wie vroeger beter als Ion Nicolescu. Ja. Mooi net gezien dat hij hem 1 keer 10 minuten heeft zien spelen. Mooi is dat. Ja. Roelof, Tuurlijk, zou ik ook- Osama Sarawi maakt het seizoen bij Heerenveen. Ja, ik dacht, geen idee. Nou ja, dat is je, maar is wel een mening. Oh ja. Ja. Ja? Ja. Ja, hij maakt het seizoen Geert, ik hier eigenlijk wel verwachten dat een nijdij van de kast op Ingen steen zo bij de Friese top 100. Nee, absoluut net. Verrassing. En Jan, de les is voor die trainerwezen in Beirut is levensgevaarlijk. Nee. Want laten we het er even doen. Want er is natuurlijk een enorme list om clubs achter die namen staan. Ja. Ik ga ze even opschreeuwen. Assistent bij Emmen, jeugdopleiding bij Heerenveen, assistent van Foppe de Haan, assistent van Gertja Verbeek bij Bochum FC Twente, hij is trainerwest bij de Graafschap, Heerenveen, Emmen, Van Magusta, Harkema's Boys en ik vergeet er ook nog wel een peer. En die laatste Muiden. club, Gene Muiden. Treffers. De treffers. En de laatste club wie Safa FC uit Libanon in Beirut. Daar is toen die contract daar net uit zitten. Waarom eigenlijk net? Nou, de belangrijkste reden was niet dat natuurlijk een paar weken later het ook wel tricky werd. Qua de oorlog is er natuurlijk wel ook uitgebroken, maar vooral ook privé. Het was eigenlijk simpel. Ik heb op woensdags kreeg ik een telefoon van Johnny Jansen, de trainer van Zwolle. Die wilde eigenlijk heel snel liefst terug naar Nederland, omdat hij de baan bij Zwolle wilde accepteren. Ja, want eerst wie Johnny Jansen, wie trainer bij... die was daar. Die was daar. Ja. Nog maar correct, hè? Die Nog willen maar correct, aan- Anderhalf week. Ja. Dus ik heb gezegd thuis van, hey, er is nu nog weer een kansje. Want ik zou eigenlijk nog 1 keer een avontuur in het buitenland willen. Ik zeg, nou ja, eigenlijk heb je er niet lang genoeg over nagedacht. Misschien, achteraf. Maar niet net te vlug, want dat telefoontje, dan is het met Johnny Jansen. Hoe gaat dat telefoongesprek dan? Nou ja, of ik dat wilde. Nou, en dan belde een zaakwaarnemer en dan belt die. Want zo gaat het in dat wereldje een beetje. En dan weet iedereen er in één keer van. Ook zo vreemd. Maar heel vaak is het ook zo, als dat geldt voor spelers nog veel meer als voor zo'n trainertje. Dan zitten er altijd een paar die denken van, ik wil er nog wat geld tussen halen. En dan krijg je allerlei gedoe. Maar goed, dat was niet zo heel belangrijk. Want ik zei, ja, ik zou het doen of niet doen. Maar de eerste stap was het toch Johnny Jansen? Daarna, ja. Nou ja, want die wilde graag. Johnny wilde zo graag voort dat hij zelf begon te zien. Nee, dat ging via de zaakwaarnemer wel. Maar ik heb later natuurlijk wel met Johnny gesproken. Ja. En dat snap ik ook wel, omdat Zwolle is natuurlijk dichtbij. Was privé heeft natuurlijk ook net een kleine en noem het allemaal maar op. Ja. En Zwolle kun je natuurlijk alles behalve een slechte club noemen. Dus gewoon hartstikke mooi. Nou, oké. Over nagedacht, bla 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 bla. En 's middags om 1 uur heb ik gezegd van na het gesprek met de president daar zit wel een hele goede man, een goede president. Die heeft ook aandelen in de Lidl en in Aldi. Vergis je niet, in Libanon. Dat is heel raar, maar op sommige plekken zit heel veel geld. En zo is het ook eigenlijk letterlijk. Ja. Nou ja, daarmee gesproken maakte een goede indruk. Dat had Johnny ook wel gezegd. En nou ja, 's middags, voor mij zat ik 's avonds in het vliegtuig en was ik 's nachts in Cairo en de volgende dag was ik in Libanon. Ja. En het letters zit op het trainingsveld. Ja, eigenlijk wel. Ja. Nou, eigenlijk was ik aangevlogen en volgens mij was het nu later al. Ik denk, laat ik dan ook, als ik dan toch ben, dan slaap je toch niet direct. Dus laat ik dan gelijk de eerste training maar doen.
En dat was wel een pittige ervaring, want het was natuurlijk juni. En dan zit je gelijk op zo'n trainingsveld, op een kunstgrasveld in een graadje 40. Nou, dan denk je nog wel eens van, is het nou wel heel handig geweest? Maar goed, Ja. het is achteraf is het allemaal mooi. Maar de vastzitter die wil dan gewoon een trainer uit Nederland en die wil Ja. professionaliseren. Dat sowieso ook. Dat sowieso. En dat De was ook echt Nederlandse nodig. tactiek overbrengen op de spelers. Wat heel moeilijk is. Ja, wat die ken ik inhoud van. Nou, kijk, het probleem is wel het tactisch inzicht van de spelers. Maar vergis je niet in de technische vaardigheden van sommigen. Kijk, in Beirut heb je natuurlijk ook straten. En de kindertjes, als ze in ieder geval een beetje normaal opgroeien. Maar dat moet je ook altijd maar afwachten in die regio's. Spelen ze wel de hele dag buiten. Dus misschien wel meer als hier. Dus dat valt wel wat mee. Maar om een team echt te laten voetballen zoals wij hem vooruit verdedigen. Nou ja, zeg maar het Bosverhaal en Ja. tegenwoordig ook De 5 het seconden Feyenoordverhaal regel. bijvoorbeeld. Dat is natuurlijk niet zo eenvoudig en dat lukt je ook niet. En dat lukt je al helemaal niet als de omstandigheden heel erg slecht zijn om echt 100% energie te geven in voetballen. Want met 40 graden op een kunstgrasveld en vaak ook nog hele slechte kunstgrasvelden, Is wel 50 graden. dat valt niet mee. Nee. En wat wordt die vastzitter? Er moest kampioen worden? Nou, iedere voorzitter die er iets minder kijk op heeft, die wil kampioen worden. Deze ek of dit? Hè? Deze ook. Dus, Ja. dus op het moment dat jij geld investeert in een spelersgroep, dan moet je al. Het is wel zo dat hij ook aan de infrastructuur wel dingen deed. Dus dat is buiten discussie. Maar dit jaar heeft hij echt wel geïnvesteerd in de spelersgroep. En er waren over het algemeen, daar kom je dan ook achter op het moment dat je er bent, jongens die het net niet gered hebben bij een aantal topclubs, tussen aanhalingstekens, binnen het Libanese voetbal heb je 3 of 4 die ook veel geld hebben. Nou, daar haalde hij dan de spelers vandaan. En dan 4 uit het buitenland. Nog 2. Jordi Bruin toch, hè? Of niet? Jordi Bruin zit er. En Kappelhoff, Ja. Johan Kappelhoff. Oh, ja. 2 Duitse jongens. Ben je er nog steeds trouwens? Ja, ik moet eerlijk zeggen dat ik de laatste weken ze niet gezien heb. Misschien dat ze op vakantie waren. Ze zijn ook een tijdje weg geweest. Want op een gegeven moment was het, ik weet niet of dat ook code geel is of is dat voor het weer hier. Maar op een gegeven moment is het zo, krijg je een reisadvies. En als je dan niet, als je dan blijft en er gebeurt wat, is de Nederlandse staat niet verantwoordelijk. Nee, Op het moment dat het er niet verzekerd. is, gaan ze je wel of niet ophalen naar zo'n verhaal. Dat is ook een tijdje geweest. Dat is volgens mij nu niet meer. Alhoewel, gisteren was er weer een bomaanslag in Beirut zelf. Dus hoe dat allemaal dan... Ja, want die oorlogssituatie. Ik hè, heb die dan- niet veel van gemerkt. Want het was later. Het enige wat wel zo is. er is een hele wichtige Hamas-leider, is der Foumarre, Ja, in Beirut. ja, het is geen kleinigheidje, nee. Je proeft wel dat er ongelooflijk veel oneenigheid en cultuurverschillen. Maar ook, het is natuurlijk niet alleen Hamas tegen Israël of Hezbollah tegen Israël. Hezbollah is van Libanon. Nou, als je van Beirut naar de Israëlische grens rijdt, dat heb ik dus de eerste weekend al gedaan. Mijn assistenttrainer woonde heel toevallig aan de Israëlische grens in een plaats. Dan kom je door Hezbollah heen. Hezbollah is een grote stad richting Israël. Nou ja, en daar is een hele extremistische groep is zich afgesloten en is in principe not on speaking terms met Israël. Aan de andere kant is dat de Hamas en die zijn natuurlijk weer vriendjes van elkaar. Nou, dan lopen natuurlijk ook allerlei vreemde geldstromen vanuit het buitenland, Iran bijvoorbeeld, naar die mensen toe en zo gaat dat. Maar ook de Palestijnen onderling zijn het lang niet anders met elkaar eens. Dus er was een aantal malen. Ik had 3 Palestijnse voetballers, wat trouwens fantastische zaalvoetballers waren. Dat is ook zo grappig. Wist ik ook pas later. En die konden aan de bal, maar je werd er gek van, want die speelden nooit een bal af op zo'n groot veld. En ik denk van ja, je moet ook een keer leren combineren. Maar goed, die kwamen dan daar vandaan. En 2 weekenden was de grote snelweg afgesloten, omdat de Palestijnen elkaar aan het bestoken waren. En Dat is niet langs. Nee, en daarna was er een keer ook dat was vlak voordat 2 weken voordat die oorlog uitbrak, toen was ik er nog net. Had je ook een vrachtauto, die reed door een christelijke wijk en dat was van Hezbollah en die werd ook aangevallen en daar gebeurde ook weer van alles. Toen hebben we daar wel gevoetbald, maar zonder publiek. Dus er was wel iets van te merken. Maar dat was niet de allerbelangrijkste reden dat ik weer terug ben gegaan. Dat was meer de privéreden. Oké, maar wie, dan zou je dus kijken van het wie net levensgevaarlijk. Nou, maar Daar heeft hij nooit bedriegen. Nee, geen seconde. Je zit natuurlijk niet in de allerslechtste plek van Beirut. Dus dat is ook wel duidelijk. Hè? Dat zorgt de president ook wel voor. Dat was allemaal goed geregeld. En de club was een Libanese gemeenschap die club op handen droeg. Dus daar voelde je je hartstikke veilig. Ja, zo simpel was het ook gewoon. Alleen
Het was wel zo dat je richting het vliegveld heb je een heel groot vluchtelingenkamp met Palestijnse vluchtelingen. En aan de andere kant zit een heel groot kamp met Syrische vluchtelingen. En de Libanese bevolking vangt die allemaal op. Hè? Dus die zitten eigenlijk helemaal tussen al die conflicten in. Want in principe heeft de Libanese bevolking, dat zijn alweer heel andere mensen, die hebben daar eigenlijk niks mee te maken. Alleen doordat alles en iedereen zich focust op Libanon, ze hebben ook al een jaar geen regering en ook een jaar geen president. En Hezbollah maakt eigenlijk een beetje de dienst uit in Libanon. Maar hoe wie het dan in de spelersgroep? Want daar heeft het met alle verschillende nationaliteiten te krijgen. Er heeft een paar zeelvoetballers ertussen zitten. Maar ja, dat leeft bij hun echt natuurlijk, die hele oorlog. Ja, nou, wat we wel gelijk gedaan hebben. Kijk, je weet het, je kunt niet helemaal precies achter de komma kijken hoe het allemaal zit met zo'n spelersgroep. Het was wel zo dat ik direct heb voor gezorgd, er komt de spelersom, daar was Johnny ook al mee bezig. Dat we een beetje de Europese standaard namen, hè, 1,5 uur voor een training aanwezig, besprekingje, videobeeldjes, al dat soort dingetjes, wat we hier allemaal gewend zijn. Proberen we zo snel mogelijk in te voeren om de jongens maar op de club te krijgen. En als ze dus met elkaar wat langer voordat een training begon er waren, kon je met elkaar over dingen discussiëren. Ja, dat lijkt al heel logisch, maar het is daar vrij ongewoon. Ja, eigenlijk was het gewoon dat de spelers die komen aangesjeest 5 minuten voor de training en er werd getraind en 5 minuten na de training was het weer weg. Dus al die dingetjes die wij normaal vinden, al spelers om, even bij elkaar zijn, lunchen, diner na een training, dat moesten we allemaal invoeren. En dat was ook allemaal heel erg ingewikkeld. Want ja, de jongens die kwamen liefst 5 minuten voor tijd. En als je zei 2 uur komen, ja, dan moet je hopen op 2 uur. Dus op het moment dat wij, als ik een afspraak maakte 2 uur, dan zei ik 1:15. Dan wist ik zeker dat iedereen er was. Ja. Dat soort dingetjes moet je. Maar dat was op Cyprus met de Zuid-Amerikaanse spelers ook wel een beetje zo. Maar goed, dat is een kwestie van tijd en dan lukt dat wel. Maar ja, de hele manier van doen, hoe wij zijn vrij uniek in Nederland met een heleboel dingen. Op een positieve manier bedoel ik dat. Nou, ja, dat is daar moet je. Maar wat is het niveau? Welke het maar vergelijken? Ik zal het zo zeggen. Als bijvoorbeeld Cambuur of Heerenveen daar naartoe gaan en ze spelen tegen Safa, hebben ze het heel lastig. Als Safa hier gaat voetballen, winnen ze met 6-0 Heerenveen en Cambuur. Ja. Dat heeft met name te maken met maar die omstandigheden. Ja, die zijn echt niet zo ingewikkeld. Niet zo gemakkelijk. Nee. Echt ingewikkeld. Nee, 40 graden op kunstgras. Ja, nou nu niet, maar in juni, juli, augustus, september wel. En ben je dat dan volle tribunes, tifosi? Wat is dat? Nee, dat was ook niet zoals in Turkije is het heel erg extreem, wel. Dat is ook nog zitten in Turkije. 2 jaar, ja. Ja, dat zie je net eens op het listje. Dan moet je nagaan. Kan je Eskes hier en Samsung-spoor. En Samsung speelt nu het hoogste niveau. Ja, dat is een hele grote stad. Ja, maar daar was het zo. Er speelde, volgens mij was het Fenerbahce. Dan ga je beginnen. En dan begint 60.000, 70.000 van die Turkse supporters die beginnen te fluiten. Er moest op dat moment een keer een speler af omdat zijn hoornvlies scheurde. Nee. Ja, zo moet je het zien. Dus daar staan dan ook wel heel vaak van die Turkse trainers aan de kant te schreeuwen. Dat is echt zinloos. Dat is hier al zo. Laat staan daar. Ja. En dat is dus in Libanon niet. Ze hadden wel een redelijke aanhang bij zich, maar dan praat je over 500, 600. En volgens mij, ik denk dat 80%, ik heb 8 wedstrijden gedaan, 9. Er was 700 publiek. Dus er was wel een bepaalde sfeer wat niet positief was. Maar vanwege de veiligheid, weer je publiek bij dus? Ja, vanwege kijk, als er heel veel mensen op een hoop zitten, ja, dan weet je niet wat. Dan ben je een doelwit. Dat zou kunnen. Ja. Dat zoek je niet. Maar het is net vanwege de extra dreiging die er nou kwam, de les die daar zouden ze. Nee, dat was al voor toen ik er was. Dus dat is de reden dat ze uit van nou vind ik nog een keer weer waarom. Dat was niet mijn specifieke reden alleen. Nee, dat liep echt privé. Ja. En natuurlijk was het wel heel toevallig dat 8 dagen later, toen was ik nog een beetje, toen we begonnen natuurlijk met de oorlog. En toen was het natuurlijk helemaal wat makkelijker. Wat makkelijker, maar ja, bijzondere. Achteraf kun je zeggen, had het niet moeten doen. Maar aan de andere kant wilde ik nog wel eens een keer wat doen. Nou, dat heb ik nu gedaan. En dan is het ook wel klaar. Zo krijg je hoe is het nou? Nee, ik blijf nou, wat er ook gebeurt, ik ga niet meer ver weg. Nee, maar waarom met dat zoiets van, ik hier misschien achterover zien, ik misschien net wel matten. Maar waarom hies het dan net wel matten? Nou ja, ga je erheen om wel een seizoen af te maken. Om het voor elkaar te hebben, om het leuk te doen. En het was ook, het ging ook op zich met de groep en alles en de hele mensen eromheen ging het fantastisch. Want je investeert nou, of de ploeg zit nou op welk plak? Ja, ze moet nu om de 6e. Het is net zoals het in België en in Cyprus was. Dus als je 6e eindigt, dan spelen die 6 nog 3 wedstrijden tegen elkaar. Die komt 3 keer. Alleen het was heel onoverzichtelijk, want nu, ze hebben ook de Azië Cup.
Ja. En nu ligt het ook weer een tijd stil. Dus echt iets opbouwen was ook lastig. Want dan speel je 4 wedstrijden en dan lag het weer 3 weken stil. En dan speel je weer 4 en dan ligt het weer 3 weken stil. Ja. Maar van het hele listje, hè, wat ik direct opneemde, wat was nou het mooiste avontuur voor jou? Dingst? Mooiste periode? Nou, Cyprus vooral omdat je daar ook gewoon het heel goed deed. Bij de eerste 6. En dat hebben ze de laatste jaren bijna niet bereikt. Tussen die club, Salamina, Neo Salamina. En de meest mooie professionele was Vouwel Bochum. Met Margret-Jan. Ja, dat was omdat dat, Duitsland en ook tweede Bundesliga, maar uiteraard zeker de eerste Bundesliga, maar tweede Bundesliga ook. De beleving en de professionaliteit is daar. En dan heb ik nog niet eens over trainen, maar om de omstandigheden en alles was wel super. Ja. Maar dat zeg ik, ik ben in 2014 voor het eerst naar het buitenland gaan tot nu. Ja, die 10 jaar dat ik daar heb ik zoveel meer geleerd dan dat ik in Nederland ooit zou kunnen leren. En dat geldt niet alleen, maar ook op kwaliteit. Want in Bochum liepen een paar hele goede trainers rond. Maar bijvoorbeeld in Libanon was een Libanese fysieke trainer. Om een voorbeeld te noemen. En ik zie hier heel vaak dat fysieke trainers in de warming-up, ook bij Heerenveen, dan moeten ze de oefeningen nog voordoen voordat ze het veld in kunnen. En dan denk ik van, joh, dat kun je ook door de week doen en laat die jongens dat zelf doen tijdens hun werk. Maar dit was er eentje. Die had in Parijs, bij Parijs Saint-Germain, had hij een jaar stage gelopen en de boel geleerd zoals het moest. Die stond open voor voetballen ook. Dus, en ik ben een beetje bang in Nederland dat over het algemeen, tegenwoordig noemen ze het ook nog anders, maar ik moet nog steeds gewoon fysieke trainer, de Henk Heijsings, die gaan al een beetje bepalen hoe een speler fysiek zich moet ontwikkelen. En ik vind dat je daar altijd in overleg moet doen, ook met bijvoorbeeld de voetbaltrainer, omdat die over het algemeen genomen iets meer kijk op het spelletje heeft dan de fysieke Van de fysieke trainer, ja. Roelof de Sardes die schrijft van Osama Saroui, die maakt het seizoen al bij Heerenveen. Ja. Maar waarom viert Ferry de Haan dan opeteren met Sassuolo hoe de komst van Emiel Seide? Nou ja, omdat ze een linksboeten of in dat gewoon een vleugelonvallen er graag bij hebben. Dat had ik, of dat ze er eventueel een club komt van Saroui of wat dan ik. Dat is er sowieso allemaal bezig. Maar is er al interesse van Saroui? Nou, voor zover ik weet net, nee. Nee? En als ze komen, dan krijgen ze alle jaar hetzelfde antwoord van Ferry de Haan. Hij is net de Cape. Nou, ik denk niet dat hij dat zou uit. Dat hangt van bedrag af wat ze bieden. Want uiteindelijk is alles de Cape. Dat, Ja, dat weten we nog wel met Amin Sarr. Nee, ja, 100%. Ja. Ja. Maar- Als een wedstrijd aan club komt als Amin Sarr, dan ben je heel blij, hè? Dat bedrag of zo'n club? Nou ja, toen betaalden ze 11 miljoen euro voor Sarr. Dat is natuurlijk op dat moment helemaal net tocht. En als er nou weer 11 miljoen binnen wordt van Saroui, dan is hij wel weg natuurlijk. Ja. Ja. Maar wat die Seide, wat is dat voor speler? Ja, dus een jonge Noorse speler. Die komt echt haast van de Noordpool, wil ik zeggen. Haast daar Bodo Glimt. Hij komt uit een plakje daar nog weer boven. Oké. Dus echt heel vier boven in Noorwegen. Hij speelt nu bij Sassuolo, maar komt daar net om voetbal aan ta. Of haast net, hij heeft 4 wedstrijden maar spelen. Ja, dat iemand die echt heel soort doelpunten maakt, maar wel waarin je maar in actie. Wel echt een typische vleugelonvoetbal. Als ik 10 minuutjes op YouTube wat rondzag daar naar Bion, dan is dat een beetje de conclusie. Ja. Type zeelvoetballer? Typische Libanese linksbuiten. Het jij er verder wat hoor? Aan de bal zeer vaardig. Nou ja, hangt als hoe heet het ook eens, Saroui? Saroui verkocht zou worden. Dan wel, denk ik, want Ja. dan moet je wel vervanging hebben. Maar anders, ja, dan maar dit Zou jongen ik kan dus opteren- echt op de rechterkant uit. Ja, maar wij zouden het wel opteren. opteren voor een doelpunt te maken. Want Ja. ik denk dat dat wel vrij belangrijk is op dit moment. Nou, Want, daarom zou ik dat er ik heb bij, een paar wedstrijden inderdaad. gezien en ja, dat is het allergrootste. Als je Volendam neemt bijvoorbeeld en je had een spits, Sarla dan het dichtst bij huis nog gehad, dan win je die wedstrijd. Zo eenvoudig is voetbal ook. Hè. Op een gegeven moment als jij 80% balbezit hebt en je maakt geen goal, dan ben je of aan het breien of wat dan ook, of je bent niet doelgericht. Nou ja, en dat ben je dus. En dan kun je van Volendam verliezen, want anders kun je zo'n wedstrijd eigenlijk niet verliezen. Ja, maar toch, je zoent toch steeds die Karlsbak en ik Nicolaescu, die hebben ze van een soort yield ophellen. Ja. Die moeten toch wel een beetje voetbal hier kennen. Ja, dat had in onze tijd niet moeten gebeuren. Nee, Nou, we hebben echt een groot probleem gehad met, met Riemer. bijvoorbeeld, of met de scouting, of met wie dan ook. Want dan moet je echt wel ook even gaan. En uiteindelijk zal het zo zijn, intern, dat ze niet 100% goed genoeg zijn. Want zo simpel moet het zijn, want anders kan je niet met zoveel geld ze allebei op de bank zetten. Nee, het beste zou toch echt wezen van die Karlsbak, die moet nou verhierd worden aan een KKD-club. Die moet gewoon voetballen haasten. Dat is ook heel belangrijk, want ik heb hem heel toevallig zien spelen in het tweede elftal tegen Emmen. 6 weken terug of zo. Oké. En, en dan kun je al zien dat hij wat kan. Maar dat is op een heel laag niveau natuurlijk. Want het is ook nog het tweede niveau op het moment van de tweede teams. Dus dat is... Ja, dus moet je hem wel of verhuren. En anders is... Ja,
Wat mag ik zeggen? Dan hebben we een groot probleem gehad. Ja, nou ja, Hij dat skiet zou ze wel- denken, maar het is gewoon etiket miskopen, Roelof. Nee, dan moet je nog even wat langer de kans, Jan. Echt? Nog Ja, langer? Nou, ja, zeker. Die jongen is nog steeds 20, wat is hij nou? En hij Hij skiet. is heel jong, ja. Hij had les van heimwee. Dus ook, als je dat hebt, is het ook heel erg. Ja. Dus dat is ik wel een ding. En dus daarom is ik wel de kans groot dat hij misschien ik wil weer van Jellieke weer waarom weer naar Noorwegen of in dat geval. Maar natuurlijk vooral Spili. Hij skient wel wat beter er nou in te komen, dat het wat lekkerder gaat. Nicolescu hier in het begin, geen heimwee, maar ik wil wat les van om toch on te passen. Nee. Die al je blessures. Ja, nog steeds. Hè. Is hij wel fit? Nicolescu? Ja. Nou, nee, dat is ook een probleem. Hij had toch altijd een les van zijn buikspier. Ja. En dat gaat ik maar net oer. Dat is ik wel een buikspierblessure. Is ik wel een blessure. Ja, ik bedoel net meer soms net fit, helemaal- fysiek fit. Nou ja, en dat nou ja. daardoor van het een en het ander, dat Maar- oogt zo. En dat kan ik niet beoordelen, want ik kan hem alleen op het veld, die paar minuten dat ik hem gezien Ja. heb ik gezien. Maar hij is nooit fit. Vond ik het behalve, niet top. Hier staat de indruk dat hij Niet fit 10 was. minuten al de indruk dat hij net fit was. Ja. Ja, oké. Ja, je let daarop. Ja, Ik bedoel, dat- ik moest vroeger zat ik ook in Zweden en in Noorwegen als wij eens een keer een speler moesten bekijken. Ja. En dat is ook een onderdeel waar je op let. Van Ja. hoe zit hij in elkaar en hoe is die nou ja. Maar die Nicolescu is dus net fit bij Heerenveen. Maar had die voetbal iemand van Macedonië en dan zit hij in de basis. Moldavië. Of Moldavië, Ja, excuus. ja, dat klopt. Ja. Dat is ook wel frappant, toch? En Nunnely, want hij kende zeker onder de rechterkant. Die zei ik, ken ik onder de rechterkant uit de voeten. Want Nunnely komt echt te kwart. Ja, vind ik wel. En Walemark is alleen maar blesseerd. Ja, allemaal. En Nunnely is natuurlijk na die operatie is lang weg geweest. Van Willem II was het toch? Ja. Ja. Ja, daar heeft hij een hele goede indruk gemaakt. Even toen is hij heel zwaar geblesseerd geweest. Nou, ik weet ook als geen ander wat dat kan betekenen als je heel lang weg bent. En dan is het altijd maar weer afwachten. Ja, Of ja. en je moet net die laatste paar procent ook pakken. Want Nunnely heeft natuurlijk ook geen rendement. Nee, Nunnely en Walemark hebben eigenlijk alle twee een beetje hetzelfde probleem. Die hebben alle twee een lange blessure gewoon. En Nunnely zal wel wat langer hebben rond dan Walemark. Maar ja, dus dan vind ik het ook wel een beetje moeilijk om te beoordelen. Want ja, zulke jongens die, als die dan nou net 100% binnen, maar 80%, ja, dan is het wel echt een stuk minder. Ik vind die Walemark wel echt wel meer potentie hebben dan Nunnely. Die, Maar kijk maar naar Brouwers. Brouwers is bij Utrecht natuurlijk een hele tijd niet aan de bak geweest. Niet meegedaan. Nee. En de laatste maand, trouwens de laatste 2 jaar wat minder. Nee, ja. Maar toen had ik in een enorme periode dat ik denk van verdorie, er zit wel echt heel veel potentie in die jongen. Zit wel, Ja, maar sommigen komen wel goed waarom na een langdurige blessure. Sven van Beek is dan zo'n voetballer. Hij heeft natuurlijk meerdere lange blessures hoor. Maar dat is ook een van de sterkhouders van Heerenveen. Terwijl Zo Sven echt- van Beek vind ik nog steeds veel minder dan dat hij bij Feyenoord was. Nog, ja? En ik vind Hij dat kan nog beter. Nou, ik weet niet, want hij heeft natuurlijk wel potentie 2 hele zware blessures. Vergis je niet in die Achillespeesblessures, want dat zijn echt hele zware blessures. Maar ik heb wel begrepen dat Sven ook heel graag op avontuur wil. Die vond naar Die Japan. wil naar Japan, jong. Kyoto. Ja, dat hoorde ik een paar weken geleden al, ja. Ja, nou dan zit wel weer wezen. Dat zou je als denken. Als ik het al hoor. Ja, van waar jij staat het? nooit Komt je nog wel praat, eens, komt nog nooit wel je eens in het bronnen. stadion. Ja. Nee, maar die was natuurlijk nooit geenlid, hè, Sven van Beek. Dat is een absolute sterkhouder van de ploeg. Dus ik vind ja, dat is het 10 miljoen van Krijs nog verhaal. Maar, Oh ja, maar- die- En maar dat toen er een enorme krijg je net. aderlating wezen, door zouden ze van net. Ja, Maar als- stel je voor, Saroui en Sven van Beek, Nee. die gaan beide fort in de Dan winterstop. degraderen. Maar dat is. Moet je ophouden. Maar het hele vervelende is Afbellen. dat het wel zo ver is zoals het is. Dus op het moment dat je. Het kan niet zo zijn dat als je 2 spelers kunt verkopen en die gaan weg, dat je dan degradeert. Dat zegt heel veel over het fundament waar Heerenveen zich op begeeft op het moment. En dat wordt volgens mij nog steeds. Dat vind je het fundament duidelijk te zwak, begreep ik. Het fundament van de club. Van de is, club, ja. van de club is zo achteruit gegaan in de laatste jaren dat ik het volg. Dat je dus afhankelijk kunt worden van het vertrek van 1 of 2 spelers. Dat mag natuurlijk nooit. Want het risico wat je loopt. Hij kan ook geblesseerd raken. Sven, Ja, hij is geweest. bijvoorbeeld. En je kunt dan nog een paar miljoen krijgen voor... Nou ja, maar voor zag je het sowieso op. Want die Bogniewicz, die had een kruisbandblessure. Is hier haast eruit geweest. Ja, dat En die is ik nog net weer helemaal En die vind weer ik rond echt op nog net niveau. op Dat het ik niveau. Nee, maar ik wil me aangeven, en dan kom ik weer bij mijn stokbaardje. Het fundament van Heerenveen was ook altijd... Dan kwam Octiekba in één keer erin. ja. Als er een speler geblesseerd was, had je een groep spelers, een stuk of 15, en die zou het misschien wel niet redden. Maar die konden in ieder geval eenmalig of tweemalig, nou actief ben al langer, maar die heeft nog 2 of 3 jaar wel in het eerste gespeeld. Ja. Die konden erin. Er kwam een Ziyech erin, dat is wel een extreem voorbeeld trouwens. Maar ook een Slagveer, of een Hooiveld, of noem het allemaal maar op. Dus dat fundament is zoveel kleiner geworden. Ebbingen. Ja, maakt niet uit. Nee, ga je Nee, verder terug. Ja. Nee, maar er is het eigenlijk over de jeugd. Er is geen jeugd, geen onwas van onderaan. En dan zie je nevens mij nog een hoofdjeugdopleiding.
Ja, maar daar ben ik niet goed genoeg voor, denk ik. Nee? Dan is het wel een keer West. Anders hadden ze mij al wel benaderd. Ja, maar de Hestel eens een keer in het vliegen. Hestel eens een keer hoofdjeugdopleiding West. Nou, een jaartje of 8, 9. Ja. Ja, dat klopt. Alleen op een of andere manier zijn wij daarin toch wat moeilijk te benaderen, blijkbaar. Dus dat is toch anders geworden. Nou, dat snap volgens ik mij wel. is Misschien zijn het- wij te kritisch, dat zou goed Maar kunnen. gaan ze al Je niet hebt het steeds benaderen? over wij. Je bedoelt dan... RC Heerenveen. ja, maar nee, wij zijn moeilijk te benaderen, zeker. Wij zijn RC Heerenveen, bedoel je eigenlijk? Nee, dat bedoelt ze net. Nee, dat bedoelt het Je oors. zit aan die waterput in Dalfsen te denken, volgens mij nu. of niet? Nou, nee, dat niet alleen. Maar het gaat meer om dat op een of andere manier dat wel heel lastig is. Nee, maar ja, maar Jan, jullie- waarschijnlijk zijn de cultuurverschillen te groot. Ja, maar dat is ook zo. Want jullie zijn wel karakters. Jullie zijn mannetjes. Jullie hebben een mening. Die ventileren jullie. Je bent recht voor de raap. Lastig. Allemaal, Ja, maar dat wordt heel maar dan vaak als dan- lastig dan ervaren. kan ik, ja, precies. Maar dan kan ik je nog wat vertellen. Ik denk dat we vroeger was alles beter, zo is het natuurlijk niet. Ja. Was het wel zo dat we door de week zaten we 2 of 3 keer, minimaal 2 keer bij elkaar met de technische staf. En dan heel vaak ook het eerste elftal, in ieder geval vertegenwoordiging van het eerste elftal erbij. En dan vlogen inderdaad nog niet meer de tabaksdingen door, maar er vlogen wel de glazen soms door de kamer. Ja. Maar dan uiteindelijk neem je wel een beslissing wat voor de club het beste is. Dus op het moment dat iedereen het altijd met elkaar eens is, Ja, dat is het dan dood ga je in- heel gauw Nee, de verkeerde kant op. Ja, dat is de dood in de pot. Dat ben ik met je eens. En daar twijfel ik wel eens aan of dat nog wel zo is. Of ze elkaar wel eens een keer goed bij de kop hebben. Maar dat zou goed kunnen, want dat kan ik niet goed beoordelen. Want daar ben ik Maar niet. heb hoe jij- moet je er vinden hem oppakken dan? Maar heeft al de indruk dat Heerenveen in Ik vind dat opzicht- op het voetbal technische beleid, met name om het fundament van de club weer groter te maken, er echt wel behoorlijk stevige stappen ondernomen moeten worden. En het heeft niet altijd met geld te maken. Want ik denk zelfs te weten dat als er zo'n cultuurverandering plaats zou vinden binnen Heerenveen, dat er ook wel 1 of 2 mensen zijn die daar echt geld in willen steken. En dan puur voor het fundament, zeg maar de weeropbouw van... Maar wat is dan die cultuurverhoring? Nemen ze het belangrijk? Ik vind dat geld even veel interessanter. Wat is niet de belangrijkste, maar je noemt het, Nou ja, als je- niet, als- je noemt het kijk, niet zonder reden. Wie Nee, dan? tuurlijk niet. Ja, dat ga ik nou niet. Ik denk dat ik dat weet. Dat is meer dan genoeg. Ik denk ook wel dat ik weet wie je bedoelt. Nou, maar, wie bedoelt hij dan? nou ja, Is dat het ding? Sietse Bauer is daar eentje van natuurlijk. Die, Ja, ken ik niet. Dus ken ik niet in de Nooikamer een snuif. Jij is Zo. dat? ja, en dan, Nee, maar het gaat meer. Een hele het gaat hoge meer mondhoeken. de hele. En dat is dus ook een probleem. Want op een of andere manier, en ik moet me ook eerlijk, daar ben ik ook eerlijk, ik ben daar echt in principe wel vrij ver van geweest. Want ik heb nooit echt een uitgesproken mening naar buiten toe over, als er nu dan wel is. Maar ik ben het met heel veel dingen, die Riemer en ook Gert-Jan en Foppe. En dat is, kom je weer bij dat oude groepje en dan moet je een keer vanaf, dat snap ik ook. Maar ik ben het wel eens dat het beleidsmatige zaken op het gebied van voetballen, verkopen ze nog steeds geen onzin. Nee. En dat is zo jammer dat dat genegeerd wordt. Daar ben ik 100% mee eens. Want er zat visie, kennis, netwerken. Het zat allemaal in dat groepje mensen die het dan al neemt. Ja. En als dat bij elkaar zet, dus dan kan ik me voorstellen dat de kopjes zo nou en dan door de kamer vliegen. Ja, tuurlijk. Maar dan komt er al wat. Ja. Dan gebeurt er wel wat. Ja, ik bedoel, ik heb 2 keer met slaande ruzie. 1 keer ben ik naar Emmen gegaan en had ik met Riemer. En Riemer haalt me net zo hard 5 jaar later weer terug. Ja. En dan ga je erover discussiëren en dan drink je er een en dan is het weer klaar. Ja. Maar dat zijn wel... en als je dan met verstand van zaken praat, dan maakt het ook niet zoveel uit natuurlijk. Nee. hè. Als je alleen maar onzin met Ja, elkaar maar verkondigt en ruzie maakt. dat doet hij nog steeds maar die niet. club die staat wat Echt dat niet. betreft wel lichtelijk in brand natuurlijk. Hè. En dan gaat het even niet om de prestaties van het team nu. Daar kun je ook van alles over zeggen. Maar vooral Nee, over het fundament waar jij het ook over had. Dus Ik denk dat de directeur, zoals ik kan beoordelen, best een hele goede voor Heerenveen kan zijn. Ik denk dat de voordeel trainer overal. gewoon hartstikke prima is. Ja. Want Ja. daar gaat het helemaal niet om. Nee. Nee, dat bedoel Ik ik. hoef helemaal geen Nee. trainer meer van wat dan ook op dat niveau te zijn. Hoor. Zeker niet op de eerste helft. Al dat gedoe waar je allemaal om je heen krijgt. Maar het gaat me er wel om dat de club, en jij zegt in brand staat, nou, dat vind ik nog, dat weet ik niet precies. Maar ik vind wel dat behoorlijk aan de weg getimmerd moet worden om het fundament van de club weer een beetje terug te brengen van wat het was. Ja, en dan bedoelt ik die jeugdopleiding. Bijvoorbeeld, ja, maar als dat voor elkaar is, dan zit je nu ook niet te discussiëren over, stel je voor dat die en die speler wegvalt Precies. en dan degradeer je, zeg je zelfs. Nou ja, Nou, als dat zo beetje dik aangezet, maar ja. nou, maar ik- vul maar eens in. Nee, maar dat bedoel ik. Nou, kijk, je verliest 7 wedstrijden op rij op een gegeven moment. Was het 6 en 1 gelijk. Op het moment dat je Saroui er bijna niet bij hebt. Noppert uit vorm was. Boktovic nog niet helemaal was. Van Beek nog geblesseerd was. Ja, als je dan 3-4 sterkhouders niet of nauwelijks er hebt. Dan zakt dat enorm in. Ja. En dan is het ook niet een hele bijzondere ploeg. Ik bedoel, je hebt Haaien, goede voetballer. Tahiri, best leuk. Luc Brouwers. Als iedereen er is, Maar- dan zou het eerste 6 kunnen zijn.
Maar als er een 1 of 2 of 3, en daar hebben we waar we mee begonnen, het fundament, dan kan het. Nou ja, je hebt er al een keer een wedstrijd 6, 7 gehad dat je verloren. En de 7e win je, godzijdank. Maar dat scheelt ook niet heel. Maar één ding, je had toen nog niet Oliver Brouwden. Dat is... Nee, en dat was een hele goeie. En ik denk dat uit maar dat komt denk ik ook uit de koker van de trainer. En uit de koker voor Roelof de Vries. Nee, ik heb niet, ik maar alle in ieder geval- credits heb naar hem Roelof. enorm opgeheveld. Nee, maar hij kent Dus een beetje natuurlijk, maar de gimmick. trainer kent hem natuurlijk ook. Want die heeft hem gehad, neem ik aan. Ja. Maar wel ja. op advies van Roelof. Ja, dat is, ik heb het wel... Dat kunt eigenlijk wel. dat je- Hoe dat zit het het even dan bij het duidelijk is, Jan. fundament bij Cambuur, jongens? Want ik wil het even hoe Cambuur hebben. Nou ja, hoor, dat is echt een wankel fundament natuurlijk. Hè. Dat is een selectie die kwalitatief, nou ja, middenmaat. Dan moet ik half Nee, tweede worden. Door, ze spelen in de middenmoot en het is middelmaat. En we spelen in de middelmootmaat. Nou, sorry, dat is het. Hè. Ze kunnen spelen tussen 8, 4 en 8. En dan heb je de nooit competitie, vind ik het prima. Maar ja, het is natuurlijk wel zeer wankel. Ze zijn al aan het green, maar die linksback-positie. Dus Silla is voor, die zit bij de Afrika Cup. Nou, maar dat is een vreetje in NVV, de ploeg van Ja, Koen Kostons. Koen En de Kostons. grote vraag is natuurlijk, waar zit er linksback? Is het Schaapman of is het Thomas Ja, Pol? ik denk dat het Schaapman wordt. En waarom denkt ze dat dan? Omdat hij wat meer voetballend vermogen heeft als Thomas Pol. En die is nogal wat druistig. Die willen ze beslissende momenten eventjes de verkeerde beslissing nemen. Ik denk dat hij voor het voetballend vermogen van Schaapman Maar Schaapman is een defensieve middenvelder. Ja, nou ja, die mag verdedigen. Misschien Maar je moet wel. een beetje out of the box denken, zei Henk de Jong dan. Ja, dat vind ik wel mooi. Ja, nou ja. Maar Tol speelt dus geen rocksback, toch? Dus is ik geen rocksback. Dus. Tol speelt, maar Tol vult Ik- dat net verkeerd in, vind ik. Nee, Dat nou doet ja, hij best wel daarom. goed. Ja. Dat vind ik. Maar het is natuurlijk wel die enige die ze daar weer voor hebben. Ja, of dan mag je van der Meer dan weer deel zetten. Maar die is licht. die is te licht. En Brouwer wie ik in middenvelder, er zit nou ik rocksback. Dus het kan Dat al kan wel, toch? Ja, het kan wel. Ja. Maar, ja, dat Maar goed, is, Henk de Jong is heel tevreden, Nico Schaapman, toch? Hij heeft zijn contract verlengd ja, trouwens. en hij heeft zijn eerste contract tekend op aanstaan zijn eerste contract ja, niet zeker. zelfs, Ja, dat heeft hij nou tekend. Dat is op het trainingskamp gebeurd bij zijn van een hele ploeg. Daar hebben we een beetje een ritueeltje van Waar gemaakt. komt hij Hartstikke vandaan? leuk. Ja. Schaapman? Wist je dat? Nou, daar hebben we Roelof voor. Het is Roelof een heeft Google. Google. jeugdspeler, Google, maar hè? Komt hij net van Twente? Nee, dat is Milan Smit. Nee, sorry. Nee, Nou, ik- Roelof zie ik het even op. Wij kunnen nog even hebben hoe Henk de Jong, want die heeft echt zijn contract verlengd. Ja, mooi man. Ja, dat hebben wij op Tweede Kries al melden hè, in de sportcast. Ja, Maar dat is volstrekt logisch, dat vind ik volstrekt logisch, ja. want, Nou ja, wie zou het ooit wel hadden? nou, weet ik Als net. dan Henk de Jong in Ze het kwamen op een gegeven moment ook in Dan één vind keer je bij dat maar eens aan Charles Zulté. Ja, dat kwamen ze ook in één keer mooi. Dat was een onbegonnen strijd. Charles Zulté is nou, dat hek al een allerhouwste man, fanatiek, erbovenop. Hij eet, drinkt en slaapt voetbal. Er is eigenlijk niks op aan te merken. Hij heeft maar één grote pech gewoon. En dat is Henk de Jong, diezelfde Nou organisatie. ja, hij verliest ik wat te volle. Ja, nou, dat had ik wel misschien een beetje een oren reden, ja, inderdaad. Maar, Ja. maar niettemin, eerder maar in mogelijk. En dat is Henk. Ja, zo is het. Roelof heeft het volgens mij even bellen. Eventjes. Krijl? Ja. Krijl. Oh, Krijl. Flevoboys, SC Heerenveen, Flevoboys, Cambuur. Dat is... Krijl, dat is Oké. gewoon Espel, de Pieter Bel opvolger. ja. Oké. Ja, die kan direct mooi, toch? Kan niet, ja. Nee, ik kom Espel, maar dat is vlak. Pieter Belkom uit Espel. Ja. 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 Maar goed, dus ja, ik vind dat logisch. Ja, vies ook dat Henk de Jong een typische Cambuur-trainer is? Dat weet ik niet, maar ik weet wel dat hij de enige geschikte is voor Cambuur. Dat weet ik wel. Of hij nou typisch Cambuur-trainer is, ook bij de Graafschap. Maar waarom is hij dan echt geschikt voor Cambuur? Hoe kan dat dan? Wat is dat dan? Ja, die eerst klik? plaats is de man uit de regio. Hij heeft het een en ander gewonnen met Cambuur. Dus heb je ook meer krediet. Dit is een mensenmens. Dus ja. En het past heel goed. Nou ja, veel ingewikkelder is het ook niet. Ook als Henk 10 verliest, dan wordt het ook lastiger. Ja. Maar dat is voor iedereen. Maar voorlopig is het gewoon zoals het is. Ja, en hij zet dan nou die Schaapman, zet hij op de linksback. Out of the box. Door staat het ook wel eens? Out of the box? Dat is het mooiste wat er is. Ja? Dat is ook het punt. Weer, dan kijk ik even naar die club zoals Heerenveen. Dat was dus, vroeger kon je dat ook bij Heerenveen doen. En nu kan dat niet. Omdat je, en Cambuur is betrekkelijk eenvoudiger, omdat het is een niveau lager. Dus dan kun je nog eens een keer eerder een risico lopen dan... Ja, maar Brouwer is een middenvelder, zit er ook op rechtsback. Ja, nou ja, ik bedoel, het Van kan. Beek heeft ook in de spits gestaan bij Heerenveen. Keulen Scoorde hij zit- uiteindelijk niet te winnen toen hij in de spits stond na competitie toen. Houd toch op man, echt niet. Verbeek stond wel in de spits. Nou, ja, Maar het was geen spits. was gewoon linksback. Ja, volgens Ja, mij. dat weet ik wel, maar hij ik is is- beter En met toen, Van en toen hij die goal zou maken, dus, maar dat heeft hij niet gemaakt, want dat deed Martin Diek. Die maakte de winnende. Die toen. Hij maakte maakte de eerste in die wedstrijd tegen Martin Emmen. Diek, hij maakte de eerste en Ja. toen speelde hij linksback. Ja, maar hij kopte hem wel in. Alleen wie speelde toen bij Emmen? Jij. Dat wou ik zeggen, dat is een betere vraag. Ja, dat is een mooi behaald. Wij werden toen 6e met Emmen dat jaar. En Heerenveen 16 of zo. Ja. En die Ja. promoveerde. Eén na Dus, laatste. Dus kun je nagaan. Dat is Ja, steeds zagrijnig. Maar goed, ja Hè, 40 jaar later. maar dat Keulen als linksboet op linksback zit, is ook out of the box. Ja.
Ja, maar jongens, maar we moeten het ook niet al te ingewikkeld maken. Als je nou een verdedigende middenvelder hebt, die haal je nog een linie naar achteren. En die jongen die beschikt over een goed inzicht, veel voetballend vermogen. Dan is dat toch niet zo'n probleem. Nou ja, het is wel, in die mate is het opvallend dat je Thomas Pol ophelt van Almere City als een, een keurige linksback. Maar die jongen die voldoet dus blijkbaar net. Nou nee, tot nou toe net. Nee, Het is wel dat simpel. waar. Hoe verder je achteruit in het elftal gaat, hoe makkelijker het wordt. Daarom zijn spitsen ook duur. Zo simpel is het. Ja. En uiteindelijk, vroeger stond een keeper op doel omdat hij Niet kan voetballen. Precies, Ja. Ja. En verdedigen is makkelijker als omvallen. 100%. Ja. Je hebt het spel voor je. Maar je kent er nog wel... Darren Roelof verdediger, toch? Rolf? Ik was een Freile nummer 10. Een vrije nummer 10? Ja. Ze noemen mij ook wel, op Freil. ze noemen mij ook wel een Limana van Frisia. Oh ja? Je moest het vooral hebben van die dribbelpasjes. Wel Frisia C3, maar niet uit. Oké, dan moet je bij geen grappen hoor. Nee, toch? Dan moest je wat zeggen keer. Ik heb begrepen, maar ik heb die wedstrijd net jongen, dat Thomas Pollard in de wedstrijd het zijn Pruisen Münster wel weer heel goed dien had. Dus dat het wel weer zei, hij had het dus wel. Ja. Het is altijd Maar Paul kende het eigenlijk momentopnames. Paul Maar kende er ik niks vind hem wat te druistig eerlijk zijn. Dus Ja, en laten we net zien, het is een derde liga, Bundesliga, toch? Royce Münster, ja, maar tegen Duitsers ja, maar wacht voetballen. even, Duitse voetbal, juist. Nee, maar dat ben ik met Jan niet eens. De heeft het nooit. Scoren altijd jongen. de laatste Dat zijn best goede ploegen hoor. 100%. Als je derde Bundesliga wedstrijd voor de beker met Bochum. Nou, als wij uit moesten naar de derde Bundesliga. Als ik gaan als de brandweer. Ja, Ja, dus het is eigenlijk best wel knap dat Cambuur even maar 1-0 van Jawel. wint. dat is geen slecht resultaat hoor. Dat is een best goed resultaat. En als ik het goed begrepen heb, hier het eigenlijk 7-3 wezen moeten. Want ze hebben echt nog een heleboel kansen verprutst. Dat is dan een nadeel. Maar ze winnen echt beter. Ja. Nou, dat vind ik, dat is goed hoor. Hij staat nog wel eens een beetje contact met Gert-Jan. Ik ben er toevallig, omdat ik moest even naar de kniedokter in Zwolle. Dus ik denk, ik rij even naar Dalfsen alleen. Naar de blokhut. Ja, maar hij was aan het zwemmen, want hij had de boel onder water staan. Oh, hoe dat? Ja, hij heeft een vijver bij het huis. Ja. En tegenwoordig weet iedereen dat de waterstand maar hoog was en de pomp was uitgevallen. Dus de hele vijver zat bij hem in het huis nu. Dus, ja. Dus hij was druk bezig. Met een emmerke. Klein hem, ja, hij doet alles op met de hand nog. Ja. Dat deed hij vroeger ook al, hè? Ja? Ik weet nog wel, hij kocht zijn eerste huis. Dus je kunt natuurlijk om lachen, maar het is natuurlijk geweldig gegaan met hem. Hij heeft een prachtige plek daar, een prachtige blokhut. Ja. Maar ik weet nog wel dat hij in Jubbega zijn eerste boerderijtje kocht. En er was geen riolering. En er was 500 meter naar de weg. En dan ging hij ook met de hand een kruiwagen graven. Ja, een beetje krachttraining extra. Ja. Het heeft hem een boel gebracht, zo simpel is het. Ja, met een kruiwagen vol stront. Maar dan maakte die Ekkerpaleis. Nee, hij moest gewoon graven. Oh. Naar de weg toe. Maar ook van dat zo. huisje, Naar de hoofd. ook van dat huisje maakte hij een paleisje. Hè? Zeker. Dat was bij hem best. Zeker. Fantastisch. En in Gorredijk heeft hij ook nog één gehad. Ja. Maar er zit nou zonder club, Jan. Ja, ik zit nou hier. Ja, precies. En dat was natuurlijk weer onder slag. Uiteindelijk wel. Maar het is wel zo dat ik wel even rustig kijk. Het kan ook wel een mooie amateurclub zijn. Alleen je kunt 2 keer tussentijds bij een amateurclub beginnen. En dat is nooit ideaal. Dus dat wil ik eigenlijk ook niet. Dus ik wil het liefst... Harkema's erbij zien. Ja, en dan ben je een half jaar Harkema. En Harkema, kijk, op het moment dat een club onderaan staat, dan is er wat aan de hand. Dus dan moet je ook over het algemeen wel wat versnelde beslissingen nemen enzovoort. Dus dat was ook bij Harkema zo. Terwijl Harkema een geweldige club is trouwens hoor. Beste mensen werken daar ook. Nou steeds bovenaan. Ja, maar dat Goed fundament. Nou ja, dat is onzin, want er zijn genoeg mensen die daar de kijk op hebben. Maar het is wel zo dat ze een weg zijn ingeslagen waar ik 100% achter sta op een bepaald moment. Met name de selectie wat verbreden en ook wat meer jeugd binnen de selectie halen. En hier is geen blil kennen. Dat had gekund. Ja, dat had Maar? gekund. Maar Nou, ik vond een half jaar Harkema en gezien ook de dingen die we moesten beslissen en we wilden nog wel wat dingetjes extra doen, is het op zich wel goed. Want je moet ook wel wat conflictjes maken, dan wil je handhaven. nou, dat wist aardig geslaagd volgens mij. Nee, dat valt wel mee, toch? Ja? Nou, noem eens een conflict. Nee. Nou, alleen nog al het feit, want wij hadden geregeld even een afsnutten midden in het programma, contact met elkaar. En dan zei ik van, gewonnen. Dus zeiden ze, dan zult je hier wel verroepen, we worden kampioen. Dan kunnen ze hier wel vergeten. Dat gaat niet, zet die mensen op de strand van de Harkieten. Dat klopt, maar dat is weer anders dan een conflict. En dat was trouwens ook wel vaak, als je wint, was het meer in de dollende. Maar ik wilde wel een paar dingetjes veranderen. Wat dan? Bijvoorbeeld in de accommodatie wat dingetjes doen. Als je een grotere groep krijgt, vond ik het prettiger om ook met elkaar in één kleedkamer te kunnen. Nou, dat was allemaal heel moeilijk. Ik vond ook dat we eigenlijk wel over het algemeen over de beste velden moesten beschikken. En noem maar op, wat daar mogelijk was. Maar niet in de sfeer van conflict, echt niet. Het enige wat ik wel vond,
dat we met z'n tweeën, dus en Harkema en ik, misschien wel het gewoon goed gedaan hadden zo en dat wel genoeg was. Ja. Oké. Maar En ook was het het- is natuurlijk ook zo dat een club dat kan beslissen, maar dat kan natuurlijk ook bijvoorbeeld. Want een toch trainer. heeft ze beslissing genomen om net terug te gaan. Want Ja. klopt het dat Harkema's boys in principe wel maar daar terug boeren? Jawel. Ja, toch? Maar er waren ook, het was ook wel zo dat we een 1,5 jaar contract hadden. En wat daar ook wel handig van is dat als jij intreedt en de spelersgroep weet ook het eind van het seizoen dat je alweer afscheid neemt, is het ook vaak wel wat handiger om daar wat meer speling te hebben. Dus, Ja. Maar uiteindelijk hebben we het ook allebei in goed overleg besloten. Dus niks mis mee. Ja. Verbaast de tijd dat ze steenwedstrijden zijn nog twaalf, hè? Nee, ik vind wat me verbaast is dat ze de mogelijkheid hadden om toch heel veel goede spelers nog extra op te halen. Ja, klopt. Op het laatste moment nog zelf. Dus dat is wel mooi. Er is wel een rit spelers bij En dat bij was de eigenlijk, helft dat van was, teams was nog eigenlijk heel moeilijk. Maar goed, uiteindelijk is het Harkema. Dus dat is ook hartstikke positief. En ja, ik vind het alleen maar mooi dat ze doen zoals ze doen, moet ik eerlijk zeggen. Ja. Ja, ik heb niks, geen enkele... Ik vond het een mooi avontuur. Maar Ja. ook, ja. Maar dan was het natuurlijk weer om de Maar dan mag slag. weer wat komen. Wat Ja, dan mag het komen. En Het was toch hoofdjeugdopleiding van de Heerenveen. Hou ze bellen. Je mag wat willen. Je mag Hallo, wat Ferry de willen. Haan hier. Zo, ja, zeggen. Maar, Wil je een keer kijk, om even voor mezelf op te komen, vind ik mijn allerbeste periode als trainer en ook mijn allerleukste periode, dat is eigenlijk ook wel een beetje het Harkema-verhaal, want dat was heel weinig jeugd, vind ik om jeugdspelers te ontwikkelen. Dus ja, alleen, ja, dat is een heel moeilijk verhaal, want dat zal niet zo snel Nee, gebeuren. oké. Waarom net? Ja, geen idee. Maar, omdat ze die noemen net. Waar zou ze dan? ja, omdat ik denk al een tijdje thuis ben en ze volgens mij ook al, ik weet niet hoe lang bezig Nou, zijn. volgens mij is het Wossa dat Ferry de Haan opdracht had om de trainers om zelf maar een plan te komen. En dat ze, want dat zou Driemer altijd dikken, eerst de plan, dan de man. Dat ze daar daadwerkelijk mee bezig gaan. Of binnen, of misschien nog maar kleer binnen, dat weet ik net. En dat ze daarna pas is van Martien boven. Dus dat ken ik wijs dat dat nog luidt. Maar misschien Ik wist het heb ook meer. geen. Het duurt, De Kosterik wel duurt eens. wel vrij lang. Ja, ik kom er niet dat ik veel met de trainers praat. Nee, dat niet. Er zijn natuurlijk heel veel trainers die zijn er al heel lang. Dus ik, Nou, maar Wilco Helling, of zij had vast al eens contact met je, dan denk ik dan. ja, maar niet heel veel. Niet heel veel. Nee. Nee. Maar Gert-Jan nam hij vaak maar in de rol van assistent. Is het dat ook belangrijk een beetje een nooideal dat hij wat boetenbieltrek is? Nou, dat kan. Uiteindelijk kan dat. Het is niet zo dat ik automatisch iedere keer als Gert-Jan ergens hoofdtrainer zou worden, bijvoorbeeld Almere, als de laatste keer, dat ik dan mee zou willen als assistent-trainer. Dat is niet zo. Nee. Dat is- Maar kiest die makkelijk nederig opstellen? Nou, Gert-Jan nam mij mee omdat ik dat niet kan. Oh ja? En dan bost het lekker. Nou ja, lekker. Maar het is Zonder nooit, drijving kijk, als je in met glas. elkaar botst, is het nooit echt lekker hoor. Alleen wel noodzakelijk. Ja. In een betaald voetbalorganisatie, maar zelfs in een topsportorganisatie, kijk naar wat er ook in het schaatsen regelmatig gebeurt. Als jij altijd paars en vree hebt en iedereen is het altijd met elkaar eens, krijg je altijd wat je krijgt. Op het moment dat je daarin op een goede manier, intern, want ze kunnen van ons nooit zeggen dat we extern problemen uitgevochten hebben, of wat dan ook. Maar intern hebben we ook bij Bochum vaak neus en neus staan op een goede manier. En uiteindelijk komt er wat goeds uit. Over het algemeen. Ja. Wel eens niet natuurlijk, maar over het algemeen wel. Ja. Nou, en dat vind ik wel heel belangrijk dat dat moet kunnen. Ook als ik toen ik hoofdtrainer was, had ik Jan Vreeman als assistent bij de Graafschap. Nou, als die niet dingen tegen mij zei van waar hij het niet mee eens was, ja, dan doe je maar wat je doet. En dan moet je over nadenken en dan moet je de goede dingen eruit halen. Nou ja, en dat kan ook. Ja. Maar denk dat wel is dus dat- eigenlijk overal zit over Iepen. Ik ben wel daarin, ja, want liefst doe ik... Is maar jeugd. Nou, als er een team is, dan kan het bijvoorbeeld ook een goede amateurclub zijn met een goede onder 23, waarin potentie zit. Ik noem maar wat. Dat zou dat best kunnen. Het is Waarom? wel grappig om te zeggen, want ik kan me nog vagelijk herinneren door namens Gene Muiden toen een oer. En toen Ja. speelde Gene Muiden zijn Boetenpost. Dat werd een gelijk speel volgens mij. Nee, maar mooi 1-1. weer was dat op een zaterdagmiddag. Ja, op een zaterdagmiddag. Was jij er ook, ja? Wie ik voor de radio. Ja. En toen, hier stek wel wat teksten van, ja, de boel moet er wel even opgeschud worden. Er moet wel wat Toen zetten ze het mes rek op eigenlijk. Hè? Nou, toen... Kijk, ook bij de Genemuiden had de selectie niks meer met elkaar. Nee. Dus het was veel moeilijker nog als bij Harkema. En dat was maar 5 weken, 6 Ja, het was, weken. ja, dat is kort. Het was, En ja. de neef van Jos Hooiveld, Bas Hooiveld of Ja. zo, Ja. die was daar de spits. Ja. Ja, Maar Maar dat was ik wel- heb bij Harkema's ja. gespeeld. Maar die Ja. stond, lag in onmin, hè, want Genemuiden had buitenlanders. Hè, dan noemen ze dan buitenlanders, 4 van buitenaf. Ja. En dat was Bas Eenman, maar Bas was natuurlijk een duurbetaalde speler. Maar ook een hele goede spits. Maar ongelooflijk eigenzinnig. Een beetje de echte Hooiveldje was het ook. En ik kende hem nog van de deetjes van Emmen. Dus die heb ik toen apart genomen. Bas, joh, je ligt helemaal buiten de groep, hè? Ja, trainer. Ik kon nog echt zo trainer zeggen.
Ik zeg maar, ik ga jou wel opstellen. Ik zeg maar, jij houdt je gemak. Ik zeg, ik vang alles voor je op. Ik zeg maar, je gaat 100% tekeer. En ik regel wel dat ze je accepteren. Want het gaat maar om één ding. Ik ben hier gekomen om geen muiden erin te houden. Ja. En toen speelden we daar nog 1-1. Gingen we uit naar Stevo, maakte hij 4 goals. Ja. Toen waren we al bijna veilig in 2 wedstrijden. Ja. En daarna heb ik nog eens een keer weer eruit gehaald en zo. En uiteindelijk ging het op die manier. Alleen dan ga je naar Ginnemuiden. En René van heb ik de weg vrijgemaakt voor René. Voor René, ja. En ik had veel contact met René, want die ken ik weer als spits Ja. van toen ik bij René Heerenveen- promoveerde. Je bent ooit met kampioen Ginnemuiden. met Jong Heerenveen, met René van der Weijden Ja. en team, met Samaras en zo. Ja, René was natuurlijk geen basisspeler. nee. Samaras die Ja, was de beste precies. dan. Maar René kon op de counter natuurlijk geweldig voetballen. Ja, snel. Ja. hè? En snel. Ja, zeker. Ja. Hey jongens, ik ga je nog Mooi, altijd 2 man. kaarten lezen. Want hey, misschien wel jongen. Ja. Ik meestal heb ik waardeloze wedstrijden. Maar nou wel een leuk affiche. Oh. Heerenveen AZ is toch een leuk affiche. mooi. Is een mooi affiche. Mooi affiche. Ga je die verloten? Die gaan we nou verloten. Ja, en ik vind altijd een beetje retro. Een slagzin, is dat leuk? Een slagzin? Ik vind een slagzin wel leuk. slagzin. Ja, de sportcast wil ik eigenlijk nooit missen. Puntje, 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 puntje. En waar Ja. is dat hinsturen? Dit is altijd het moment. Dat is mijn moment altijd. Hè. Dus ik ben Succes. Ja, ja. Succes, Dat Geert. is de presentator, hè. Dus, ja. Presentator. Ja. Dan pak je de camera. Van de sportcast. Er binnen weer 2. En net de meeste kaarten. Ja, dat vind je in AZ. 28 januari in Dookkister Hinne. Mooi, waarstek maar worst. Maar wel eventjes de volgende slagzin aanmaatje. De sportcast kan ik net missen, want de oplossing, die prachtige slagzinnen, die kunnen naar sport@omroepfriesland.nl en wij loeken de allermooiste eruit. 2 kaarten. Heerenveen AZ, 28 januari. Top. Ik vind Het hoofd. Maar jongens, nog even hoe Cambuur. Cambuurtje in FNV. Ja. Dit weekend. Nee, Vreed. Voor de competitie wie het 1-1. Voor de beker is een makkelijk woen. Fjouwerien, dat was een hele gekke wedstrijd. Dus kwamen ze maar 1-0 achter en binnen 20 minuten stiert Fjouwerien. Einde oefening. Tweede helft niet meer gespeeld. Het waaide dat het rikken. Windkracht 10. Ja. Bizarre wedstrijd. Maar, wat denk je? Even een glazen bol. ik denk wel dat ze het winnen. Ja, Ja, ik ben wel een beetje positief. want maar ze hebben wel Koen Oh Kostons. ja, Koen we zijn helemaal Kostons. positief. Dat denk ik dat ze dus bij de eerste 4 tot 8 eindigen. Dat is zeer negatief. 5 tot 8. En Ja. En dan spelen ze nooit. Nee, maar ik vind de houding is van Dijn, maar weer dit zo wel wat kritischer worden dan dit. Want ze moeten echt bij de eerste seizoen eindigen, Geert. Kom op. Ja, hij wil Heerenveen bij de eerste 6. Dus Ja, Nee, dat wat? heb ik, maar dat heb ik zo. Nee, Ik heb het Roelof. ook gelezen op die Nee, Roelof zei- frutsites, die Roelof plakken zei clipsites, van, dat Heerenveen- compleet uit de context. er toch van langs? Roelof Oh, met de dat top lees 4. ik niet Roelof meer, zei, inderdaad. Heerenveen maar de Maar top ik vind- 4 gewoon vallen. Die context wordt dan compleet uit de context getrokken. Pleuris op zo'n website en dan komen er allemaal van die reacties op. Nee, heel eerlijk Roelof, die eigen woorden, Heerenveen maar de top 4 van vallen. Ja, Dat heeft ook zijn. Heerenveen pleegt hem voor de play-offs. Nee, Dat ik kan zeggen, als Heerenveen volledig fit is, en ze zijn alle bij elkaar, dan hebben ze echt een goed team. Dan kiezen ze samen in de top 6 eindigen. En als het dan ook nog eens een keer chess zit met Ajax, ach ja, waarom ik net de top 4 voor van? Nou ja, dat zei ik toch? Maar de Heerenveen ik acht keer de de top kans 4 net zo van heel groot dat dat daadwerkelijk gebeurt. Maar goed, Heerenveen maar dus nog sneurtje in Net het Steender die een enorme hang naar kritische noot van mij als het gaat om de klassering van Cambuur. Ik moet je teleurstellen, dit is wat het is en dit Oké. is wat het gaat worden. Oké, dan Heerenveen, die moet steunen uit naar Peck. Peck van Johnny Jansen. Ja. Had maar 1 punt minder dan Heerenveen trouwens. Ja, en ik vind Heerenveen dus kwalitatief echt een volle betere elftal hebben dan Pek Zwolle. Ja, maar Pek Zwolle speelt 2-2 in Ajax, wint maar 4-0 van Volendam. nee, Heerenveen zo- verliest toen van niet dat het hartstikke Ik snap goed. wel waarom een die zwaar gemakkest. Ja, Nee, maar Pek Zwolle had echt... Johnny Jansen doet het echt supergoed, maar Pek Zwolle vind ik echt knap. Dat en Ronnie Pander. is niet te onderschatten. Ja, toch? En Younes Namdi. Mooi duur. En Younes Lamine. Namli. Nou goed, Maar de uitslagen, dat scorebordjournalistiek. dat weet ik. En dat gaan we ook niet doen. Gaan we niet doen. Wat ik nog wil, hè, is een paar overdenkingen. Dan stel ik een vraag. Je mag een keuzemaatje en we komen er net op waarom. Roelof, Zijde of Walemark? Walemark. Walemark. Geert, Koen Kostons of Ulrikes? Hij wil 3 keer joh. Ulrikes. Tuurlijk. En de laatste is van Jan. Assistent van Gert-Jan Verbeek of toch liever zelfs haartrainer? Zelf. Zelf. Maar die dankzij is Jan. Voor het leuke studie. Ja. Mooi. Jongens, Verhaal. Bedankt. Dank u. na weekend dan ben we er weer. En dan ons komende maandje. Dag.